Ja, rijdt hij. Dat bedoel ik, ja. Zie je? De man krijgt een stopteken en Sander spreekt hem aan. Dag meneer, goedemiddag. Yes, politie. Ik zal mezelf even legitimeren. Dat is de trouwens. Die is een beetje kapot. Ja. Moet even nieuw aanvragen. Ja, hey, de reden dat we je controleren, ja, is dat we net op de Spijkenisse brug naast je rijden. Ja. En dan rijden we op onze geëikte teller 50 km per uur. Oké. Okay. En dat ding maar allemaal 25. Dat weet ik. Ik heb dat ding zo gekocht. Ik ben nu bij je eigenaar. Hoeveel bronvisie is niet van u? Nee. Maar dan nog mag je maar 25 km per uur. Oké. Okay. Maar dat weet je als je je rijbewijs hebt, toch? Ja, ja, ik weet wel de regels. Dus als, ja, je, dan, als je dan 50 km per uur rijdt... Ja, dat begrijp ik. Ja. Maar deze auto kan 200, ruim 200. Ja. Maar dan mag het ook niet. Dus daar zit een bekeuring op vast. Wat is uw verklaring? Waarom reed u te snel? U heeft al wat gezegd. U. Ja, die rijdt gewoon zo. Dit is niet voor mij. U rijdt... iets gaan sleutelen die niet voor mij is. Ja. U krijgt uiteindelijk een bekeuring omdat u de snelheid met 20 km per uur exact heeft overschreden. Ja. Want er gingen nog wat aan correcties vanaf. Ja. De bekeuring is 186 euro. Dus dat is best een hoop geld. Ja. Het is misschien een idee om hem eventjes, als u er nog vaker hebt gereden, om tegen de eigenaar te zeggen dat je hem terug laat keuren. Of in ieder geval de snelheid terug laat brengen. Dat je hem terugzetten. Want als hij het kan, ga je het ook gauw rijden. En dat is het. Hè. Je rijdt zonder helm op, dus dat is best wel lustig. Ja? De bestuurder reageert gelaten. Maar als hij hoort dat hij niet verder mag rijden, slaat de sfeer plotseling om. Ik kan niet meer verder rijden. Ik moet nog aan die ding maken. Hoe ga ik die ding maken dan? Ja, je moet niet doen. Waar moet ik lopen? In ieder geval niet. Nou ja, hoe moet ik doen? Lopende spijkenis, wil je me dat zeggen dan? In ieder geval gaat u nu niet meer rijden. Als u dat doet, kan ik u weer een bekeuring geven. Dat wil u toch ook niet? Hey, jullie zijn belachelijk, vind ik jullie. Ik zeg jullie ja, niet. Dat nee. Kan... Jullie zijn gewoon nu aan het vervelen. Zo zie ik het. Nee, ik ben niet aan het vervelen. Ja, weet je dat niet? Bij handhaven. Als je me een bekeuring hebt aangegeven, dan kan ik toch daar naartoe rijden. Ik heb het toch een bekeuring. Als jij me gewoon waarschuwt, dan had ik jou gezegd, oké, jongen, ik loop het wel. Okay. Maar ik kreeg een bekeuring voor jou, dus dan kan ik weer zeggen dat ik kan niet naartoe rijden waar ik naartoe wil. Ja. Wij doen altijd ik ben niet dronken. Nee, dat klopt. Je kan me zeggen, ik kan niet rijden. Luister, als wij een bekeuring geven, dan moet ook de overtreding stoppen natuurlijk. We gaan niet zomaar... Wat zei je net tegen mij? Hoe hard rijdt deze auto? 200, ja. 200. Maar is er voor maar, een... Maar rij je 200 met dat auto? Nee. Ik ga nu 25 rijden met deze ding en ik rij hard met dat Is er voor een personenauto een maximum constructiesnelheid bepaald? Tuurlijk, 120 km per uur. Mag je of 110 of 130 nu. Dan heeft u... Je mag niet sneller dan dat gaan. Dan heeft anders u... word je ook je jaarwijs ingevorderd. Dan heeft u het niet helemaal begrepen. Want voor een bromfiets is bepaald dat er een maximum is aan wat hij mag kunnen lopen. En voor een auto is dat niet. Oh, dus ik kom snel weg als de auto 200 rijdt, dus dan mag ik wel niet 200 rijden nu. Dat wil je maar zeggen. U begrijpt het verschil niet helemaal tussen daadwerkelijk rijden en de constructiesnelheid. De auto, ik moet inderdaad netjes 120 rijden. Maar je mag 200 lopen, 300 lopen, maar ik mag het niet rijden. Maar voor de bromfiets mag u er niet op rijden, maar hij mag het ook niet lopen. Ook al rijdt u hier 10 km per uur mee, maar als hij 50 kan, is dat niet goed. Weet je wat, dan ga ik jullie weggeven. Jullie moeten me blijven opletten. Blijven waar lopen, nu moet jullie achter mij rijden. Ja. Tot Spijkenisse lopen. Ja. Dus als jullie hebben niks te doen, nu laat ik jullie iets doen. Kijk maar dan. Goed zo, ga maar. Okay. Succes. Blijf kijken. Jullie mag blijven kijken. Ja? Ja. Als jullie niet kijken, rijd ik. Blijf nu achter mij lopen tot Spijkenisse.